Wacht, kijk hier. Ja, goed zo. Maar ze zien, wat liet ze nog aan het huisje daar? Hey. Ja. Zonder nog meestal Wenny. Wist wat? Ik zet daar even onder stek. En dan zorg ik nog even wat je verder nog is. Hey. Best ridden. Hey. Zo. Hey, dat helpt er even. Ja? Zo. Ja, goed zo. Ja, ho. En goed zo. Ja. Lekker, hè? Heel best. Hey. Nou, dan zet ik daar even op stek en dan ben ik er zat in. Ja? Hoi, ik ben Doet. Goeie. Wat zou jou er ouderwets schiet? Ben je hier in het dorp? Nee, nou net meer. Je wilt nou net meer wennen. Maar het is nou een museum. Een museum? Ja, wij hebben een dorpje gebouwd van zo'n 100 jaar verleden. En dan kunnen we ons bezitten shellitten hoe de mensen doen libje, werkje en wenniemassen. Oké. Maar kent die wel shellitten komen mij? Oh, graag. De mensen wie het toen tiege eren doet en ze moesten ik heel het werkje. Ze moesten het werkje in het veen. Dit jaar is veengroen. Eind 1800, begin 1900 wordt de groen, het veen, aangroeven. Het veen wordt in een bak dien. Of op het loon gooit. En dan met het droegje. Het is blapse en daarom hadden arbeiders planken onder haar voeten. Oors zakjes het erin voet. Als het goed droeg is, dan stekken ze er blokken van. Turf. Eerst gewoon met een speciale scheppen. Later zijn er ook apparaten die ze broeken kennen. Zoals deze, een soort mes op chill. Turf werd vroeger gebruikt om de kachel uit te stoken. En er moest een heel protte van komen. In Drenthe en in Friesland werd die turf dus makken. Het wie heel het werkje voor de mollie en de vrouwen, maar ook voor de baan. Want baan van al 4 jaar moet er gewoon mooi werkje. De gezin wie een grut. En ze wen maar die grutte gezin in maar heel lietse huisjes. Zeg, dit is een hoeske, een houten hoeske waar de veenarbeiders in wennen. De wind die ging er wel vaak behoorlijk terug in, hè? Maar er weer wel een kacheltje. Maar die stonk en die rikken nogal en dat weer natuurlijk net zo goed voor haar longen. Nou, hij de mem die wen je wel maar 6, 8 bijen in zo'n hoeske. 6 tot 8 bijen? Ja. In zo'n liet huisje? Ja, zeker. Maar waar sliepen al die bijen dan? Ja, hier in de bed steken. Alle je bijlkoor zo volle mogelijk. Er moesten wel 4 of 5 bijen naast in zijn bed steken. Echt weer? Ja. Maar ja, hoe meer bijen je hier, hoe meer werk te verzetten kon. Moesten die bijen ontwerken? Ja, alle jaar moesten ze ontwerken. Ja. Er moesten voor al die bijen natuurlijk wel eten maken worden. Ja. Nou, maar het eten, dat weer duur, ja. Er weer in het dorp wel een winkeltje van de veenbaas. Dat weer het winkeltje van de veenbaas. Maar daar moest je verplicht keepje. En het weer duurder. En als ze net kochten in het winkeltje van de veenbaas, dan kon ze ontslagen worden. Dus dat eten, dat werd 4 duur betalen? Ja.
Nee, omdat we alles jaar hier in deze winkel kopen moeten. En zij rekent het accuraat zo uit dat we weer net kiet staan. Of nee, Din? Din is alles hier zo ja van ons. Inkocht van ons geld. Makkelijk zat. Geld door wie verknoeiten dan hem. Om te prijzen in het winkeltje van de veebaas Heegwien kwamen de meesten ook wel in opstaan. Zoals hier. Zonder te betalen nemen de klanten de boodschappen mee naar huis. Hier is het café. En hier kregen de arbeiders haar leen van de veebaas. En dat waren 1 keer in de week. Ga er maar in. Nou, in het café. Dat is wel gezellig. Dan konden ze gelijk maar ook weer even een bakje koffie drinken en even warm worden. Ja, vaak kregen ze wel wat sterkers van de baas, ja. Oh, wat aardig. Bier of wien? Nou, dat liep het wel aardig, maar er was sterke drank. En de eerste kregen ze vaak gratis van de baas. Ja? Maar ja, het smaakte de man zo goed dat ze dronken er nog een en dan nog eens een. Dus het budget dat het grootste pad van het leen wat ze verdienden hier, dat ging op onder de drank. En de drank werd verkocht door de veebaas. Wat gemeen! Ja, dat weet ik. Kwamen ze met de meel thuis. Dus mem kon wel net genoeg boodschappen ervan. Dus een stenen huis bouwen, dat zit er echt heel dan net meer in. Eigenlijk is het een hele hoop werk om een huis te maken. Een hele hoop tijd en materiaal ervan nodig. En wat zo jammer is, dat het zo ontzettend moeilijk is om mooie, fantasievolle vormen te bouwen. Hè? Eigenlijk bouwen we nog steeds rug en slucht. Rug te moorden, rug te vleerden, een scheefdak. Ah, en dat is toch ongeveer eigenlijk wel wat we nog steeds aan het bouwen zijn. Maar ik denk dat dat wel verhoren dat we in de toekomst dingen 3D printen gaan. Net mijn printer met papier uitkomt, maar mijn printer die dingen werkelijk bouwt in 3D. Ik heb nog heel veel dingen wel zien, hè, op filmpjes van YouTube, wat er al helemaal maken wordt. Stoel, vazen, allerlei gebruiksvoorwerpen. Van alles nou wat kinderen in een 3D printer maken worden. Ik heb hier bijvoorbeeld een paar maquettes. Dit is nog een houten maquette. Dit is een maquette in papier die we maken. Maar dit bijvoorbeeld, dit is echt mijn 3D printer maken. Dus vanuit een tekening, direct uit de computer, is er een printer geweest en die gaat dit maken. En ook dit is maken in een 3D printer. Ongelooflijk, hè? Niet een keer vanuit de tekening door een printer 3D maken. Een 3D-printer? Maar hoe gaat het dan? Een 3D-printer dat een huis uitkomt? Ik denk dat het begint natuurlijk altijd met die en met mij. Maar wat stoorworst, ik vertaal wat stoorworst. Dat begint met schetsen, maar daarna beginnen we in een computer die schetsen uit te werken. Je maakt je tekeningen in een computer. Ik kan het wel even zien laten. Hier bijvoorbeeld, dit is een idee van een huis. Dit is een tekening. Stel, dit is die huis of dit is wat oors. Teken het in een computer. Ik kan het helemaal terug bewegen. Ik kan het helemaal omheen. En dan is er straks, misschien ook 30 hier, is er een printer die dat helemaal in de werkelijkheid laagje voor laagje voor laagje opbouwt. Zodanig dat misschien wel een complete huis helemaal uit de printer komt. Eigenlijk betekent het dan dat alles wat zo betekent, alles wat zo gedaan wordt, rechtstreeks door de computer voor die maken wordt. Ik weet met snoeken zwemmen in een veert. En Fransen kom uit Frankrijk, had ik geleerd. De prot is op het dak, elk is op zijn gemak. Ik weet met boven ben je in een hol. Chinezen ben je in China, daar is het vol.
Ik weet wat kevers kroepen, oer de groen. En ik wat een chow chow is, dat is een hoen. De hoen die had zijn koer, de zweltjes in de toer. Ik weet wat wietse wennet, in een flat. Ik wen je in mijn wembijn, dat is vet. Uw zwemming is de brand, en dat is wat ik van had. Uw zwemming is de brand, en dat is wat ik van had. Doe eens, kijk, kom eruit. Yeah. Goed zo, Marcie. Ja.